huis of een kasteel. Geen bungalow, geen villa en ook geen boerderij. Gewoon een heel klein kamertje, wie heeft er plek voor mij? Een plek, wie weet een plek. Voor Ik weet waar een rest voor jou. Waar? Ik weet er niet meer wat het was. je rotte bal. Dat was het weer, ja. Daar is die rotte bal. Daar is die rotte bal. Waar zou het doen? Alles is ja, dan moet je parkeren. Je auto moet geparkeerd worden. Ja, kwaliteit zetten. Oh, je bent al. Nu ga ik deze blokje eruit halen. Dolly, weet je mijn naam nog? Ja, doet. Ah ja, je weet mijn naam nog, hè? Ja. Ja, oké. Ik ga terug weg. Dag, Fleur. Dit is poppentuur. Dat wil je iets zeggen. Nu moet jij het zeggen, ja, nu wil je het zeggen.